Deze yoghurt cheesecake met passiefruit is verrassend zoet, zuur en zacht tegelijk. De zachte vulling lijkt op een pudding of een flan of een cheesecake, maar is gemakkelijker te maken. Ideaal voor de beginner en fijn voor de afwisseling. Bovendien bevat het slechts 5 ingrediënten en misschien zelfs 4 als je de passiefruit weglaat. Lekker overzichtelijk en goedkoop dus. Dat maakt bakken leuk. Dit recept is ideaal als je haast hebt of niet al je apparatuur tevoorschijn wilt halen. Een handgarde is voldoende. Verwarm de oven voor op 175 graden. De volgorde van samenvoegen van de yoghurt cheesecake maakt niet echt uit. Ik startte met het afwegen van de yoghurt en roerde dat samen met de eieren los. Daarna roerde ik er suiker door en als laatste de custard. Alleen roeren tot een samenhangend geheel is voldoende. Custard heeft een vanillesmaak en wordt veel gebruikt bij Britse desserts. In plaats van custard kun je ook kiezen voor maïzena en eventueel een zakje vanillesuiker. Ik gebruik de volle yoghurt, maar halfvol of plantaardige yoghurt is ook prima. Dit recept is glutenvrij en afhankelijk van de keus in yoghurt ook lactosevrij. Kies een vorm naar je zin, want een cake hoeft niet altijd hoog of langwerpig te zijn. Passievruchten tillen dit dessert op naar een zalig toetje, maar je kunt het weglaten of de verse passievruchten vervangen door 100 ml vruchtensap of een paar lepels vruchtenjam naar keus. Snijd eventueel 2 passievruchten doormidden en lepel het vruchtvlees eruit. De schillen worden niet gebruikt. Roer het vruchtvlees los en druppel het over het beslag. Bak de cake in het midden van de voorverwarmde oven gaar op 175 graden Celsius. De taart is gaar als de randen iets opbollen en bruin zijn. Het midden mag nog zacht zijn. Meestal is een uur voldoende. Op het moment dat je de cake uit de oven haalt, zal de bovenkant misschien iets instorten. Dat is niet erg, maar kun je voorkomen door de oven uit te zetten en de taart met gesloten deur in de oven af te laten koelen. Daarna plaats je de yoghurt cheesecake in de koelkast om op te stijven. Maak eventueel een topping door het vruchtvlees van 3 passievruchten uit te lepelen en in een pan met de volle eetlepel suiker of geleisuiker aan de kook te brengen. Zodra de suiker oplost en de jam borrelt, mag het vuur uit. Stort de jam over de yoghurtcake. Verdeel dat over de cake en plaats de cake in de koelkast. Laat lekker opstijven of laat gewoon alle gelei weg. Ik liet de mijne 3 uur opstijven en omdat het een vrij diepe ovenschaal is, had het best iets langer gemogen. Dus laat je het langer opstijven, dan zal die wat steviger zijn dan mijn resultaat. Maar hij was desalniettemin erg lekker. Snijd aan, serveer eventueel met meer fruit en een bolletje roomijs. Geniet ze. Mocht je vinden dat dit recept de moeite waard was, druk dan lekker op de like-toets. Daar ben ik heel erg blij mee. En ik heb op mijn website heb ik nog veel meer informatie voor je.
in ieder geval gemakkelijke recepten, lekker stressloos koken en bakken. Je kan er in ieder geval mee vooruit. Bedankt, doei doei!